Hoi. Welkom bij Nieuwe De Vliezen Blijft Staan. En vorige keer verloor ik van Jurre met die Skippyball Challenge. Dus ik mocht iemand uitdagen en ik ben nog nooit tegen Terry geweest. Dus. Hey. Lipjes getuit, borstjes vooruit. Schoonheid komt tijdens deze strijd goed van pas. We zijn namelijk op zoek naar onze Miss Verliezer. Om te bewijzen dat jij de stralende ster bent, moet je al je glamour skills in de strijd gooien. Tijdens de volgende 3 rondes. Hoe ga je de wereld verbeteren? Show je talent en een modeshow met een jurk. En zoals de Miss Wereld ook al wel zou zeggen, break a nail. Break a nail. Ik ga hem nailen. Ja, ik verlies sowieso niet. Dus ik wens je heel veel succes. Ja, jou ook heel veel succes. Lieve dames, heren en alles daartussenin, welkom bij de Miss Verliezerverkiezing 2017. Er gaat hier straks een bloedstollende wedstrijd plaatsvinden om die felbegeerde kroon tussen de 2 knapste dames binnen BNNVARA. De jury van vandaag zal bestaan uit de enige echte Miss Emma Wortelboer. Geef er een applaus! Emma, je ziet er prachtig uit. Zoek een plekje. En Emma zal vandaag vergezeld worden door de echte Miss Congeniality en Miss Talent. Hier is ze dan, geef haar een applaus, Emily van Tongeren. Want waar ga jij nou vandaag op letten bij de echte Miss? Ja, je staat hier maar 1 keer, dus je moet ervan genieten. Nou, dat zeg je prachtig. Je mag even een plekje kiezen. Dan mag ik de eerste Miss hier op het podium, Miss Nathan. En dan gaan we direct door naar de tweede Miss. Geef er een daverend applaus, Miss Terry. Want we gaan door naar de speechronde. En jij mag het spits afbijten. Dankjewel Nederland. Thank you Holland. Gracias Hollanda. Miss Universe was lang geleden iets waar alleen maar westerse mensen aan mee mochten doen. Alleen maar blanke mensen. Nou, dat is toch geweldig. Peace begint bij Miss Universe itself. We gaan door naar de volgende Miss Terry. Het gaat om het hebben van een goed hart. Zoals Nathan. Nathan heeft ook een goed hart. Alleen jammer dat het klopt. Dank u wel. We gaan door naar de volgende ronde en dat is de talentronde. En Terry mag bij deze het spits afbijten. Muziek. Diep in en uit. Ja, weet je. Hoe lang doe jij hier al wedstrijden in? Zo, ik denk al ruim 2 weken. Ja. Een geboren talent. Nou, hijg even lekker uit. Maak je op voor de laatste ronde. En we gaan door naar onze volgende Miss. Miss Nathan. We gaan iets doen wat ik zag bij de Miss Drenthe van 2013 op het internet. En serieus, deze chick won doordat ze dit ontzettend goed kon. Let op. Daar gaan we. Oh, jongens. Gaat het lukken? Onder zware, zware druk. Gaat het lukken? De jury, hè? Tromperoffel. Dit zie je niet iedere dag. Oh! Oh, jongens. Dames en heren, een chihuahua! De dames staan zich even achterom te kleden, maar ik ben heel benieuwd wat deze 2 dames er nou van vinden. Op het begin had Nathan wel een voorsprong, want zijn uitstraling zag er heel goed uit. Maar ik merk dat hij lichtelijk sarcastisch en beledigend is. Dus persoonlijkheid vind ik wel een belangrijk ding. Dus ik denk dat Terry nu even voorstaat. Ja, ik sluit me eigenlijk bij mijn collega aan. We zijn echt wel op zoek naar een mis en meer in een mispoes. Oh. Nou, ook bij de dames worden gelukkig nog grapjes gemaakt. We gaan ons opmaken voor de laatste ronde, namelijk de catwalk-ronde. En Miss Terry mag bij deze het spits afbijten. Laat je horen voor Miss Terry! Wat een glamour en wat een bravoure. We gaan ons opmaken voor de laatste Miss. Weer een keihard applaus voor Miss Nathan. Hey.
maken ons klaar voor de uitslag. Die heb ik nu hier in handen. En mag ik de twee misses hier op het podium? Ik heb hier namelijk de uitslag in handen. En ik ga hem even tevoorschijn toveren. De winnaar van de Miss Verliezerverkiezing 2017 is geworden... Miss Terry! Zo! Wij sluiten hier af met in ieder geval een prachtige misverkiezing. Nogmaals gefeliciteerd, Miss Terry. Dank u wel, dank u wel. Ik wil graag al mijn fans bedanken. Alle kijkers, iedereen die hier aanwezig is. De juryleden, ik bedank iedereen. En mijn KVA ook. Dank u wel. Heb jij nou ook iets wat we moeten doen? Zet het even in de comments of in een privéberichtje. Ik dacht uit... Sahil. Tan, tan, tan. Ja.